schrijven de onderzoekers. Het migratiesaldo in Nederland is vorig jaar gedaald tot ruim 94.000 en dat is voor het eerst in jaren onder de 100.000, zo blijkt uit de jaarlijkse staat van migratie van de overheid. Vooral het aantal eerste asielaanvragen nam af met bijna een kwart ten opzichte van een jaar eerder. Ook werden minder asielaanvragen goedgekeurd, onder meer doordat Syrië als veiliger wordt beoordeeld. Volgens minister Van den Brink laten de cijfers zien dat de maatregelen om migratie te beperken effect hebben. En Russische inlichtingendiensten hebben in Nederland een klein aantal beveiligingscamera's gehackt om militaire transporten te kunnen bespioneren. Volgens de AIVD en MIVD gaat het om particuliere camera's die via internet bereikbaar zijn. De eigenaren ervan zijn inmiddels gewaarschuwd en hebben maatregelen kunnen nemen. Rusland zou deze spionagemethode ook gebruiken in andere NAVO-landen en in Oekraïne. Daar is de informatie volgens de diensten ingezet om militairen en materieel aan te vallen. Het weer vanavond en vannacht vrijwel helder met in de nacht kans op mist in het noorden. Het kwik daalt dan naar 14 tot 17 graden en het waait bijna niet. In de kustgebieden staat er een matige noordoostenwind. Morgen is het droog met volop zon bij 23 graden op de Wadden tot 33 in Limburg. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Lucas on Air. We go from dancing to slamming the doors. You say it's my fault, I swear it's yours. You tell me it's over, but darling, you said that before. I pack up my bags, pull out the drive, just like I've done 10 million times. We must like the rush of us in a dust cloud goodbye. Tonight I'm checking in to motel, miss you again. Sure ain't no penthouse suite, just a room for the weekend. I'm lonely when I leave you, girl. I hate how much I need you. Good Lord, I'm checking in to motel, miss you again. It's funny how leaving turns you right on. King bed with no queen makes me think I was wrong. Is that clock on the nightstand? I hope I won't be here long, but I'm checking in to motel, miss you again. Sure ain't no penthouse suite, just a room for the weekend. I'm lonely when I leave you, girl. I hate how much I need you. Good Lord, I'm checking in to motel, miss you again. It ain't the first time, won't be the last, but if the future's just like the past, I know I'll be back, but for now I'm checking in to motel, miss you again. Sure ain't no penthouse suite, just a room for the weekend. I'm lonely when I leave you, girl. I hate how much I need you. Front desk says how you been. Good Lord, I'm checking in to motel, miss you again. Nieuwe plaat van Cody Johnson van zijn nieuwste album Motel Miss You. Een nieuwe uitzending van Lucas on Air op RTV Maastricht. Exact 6:05. Vannacht welkom weer op 10 juli 2026 en 10 juli 2026. Dat betekent dat het weer de week van de Limburgse popmuziek is. En uiteraard is Lucas on Air daar ook zoals altijd onderdeel van. Deze week, of dit jaar dan, kunnen we beter zeggen, met Sophie en Jeroen. Goedemiddag samen. Goedenavond samen. Ja, het voelt voor mij middag. Dat is met dat zomerse weer natuurlijk. Het is ergens middag. En het erg is, ik maak ook nog die fout elke week. Dus dat is nog het, dat is nog het leuk. Maar ja, Sophie, jou kennen we al natuurlijk. Hè? Het is leuk dat je weer bent. Ja, super bedankt voor de uitnodiging. Ja, je hebt wel weer een update natuurlijk te brengen, hè? Want je hebt een nieuwe EP uitgebracht. Ja, klopt. In april is die uitgekomen. Be OK heet die. Ja. Be OK. 4 nummers staan erop. We hebben ze alle 4 klaarstaan. Hey, natuurlijk vandaag. Lucas. Dus we gaan ze allemaal alle 4 draaien. Dus wat jou betreft doen we een beetje op de klassieke digitale manier. Maar wat betreft Jeroen, jij hebt nog niet zoveel online staan.
Maar heb wel heel veel nummers, hè? Ik heb heel veel. Ik heb wel een aantal leuke nummers. Ja, en die kun je live opvoeren met je gitaar. Ja, nou gaan kijken of dat kan. Ja, mensen thuis die meekijken via de webcams, die zien de gitaar van Jeroen al naast hem staan. En hij gaat vandaag minstens 3 nummers spelen en misschien nog wel meer. Want zoals gezegd, het is dus de week van de Limburgse popmuziek. Waardoor heel Limburg optredens plaatsvinden van vrijwel alle bands die in het verleden al eens een keer bij Lucas Nair geweest zijn. Dus noem er maar eentje. Die doen ook mee aan die week van de Limburgse popmuziek. En Lucas Nair, ik meld het eigenlijk altijd aan gewoon als optreden waar artiesten kunnen komen optreden. En in dit geval is er dus die eer aan Jeroen voor jou dus deze keer. Superleuk om op deze manier ook aan deze week deel te mogen nemen. Het is echt een fantastisch evenement, dus dankjewel. Wat voor muziek maak je? Singer-songwriter muziek? Ja, dat is een beetje algemeen natuurlijk, maar... Ja, singer-songwriter, het is een beetje folky. Met de gitaar is het heel folky. En daarnaast ben ik zo heel voorzichtig een beetje dingen aan het produceren. Maar dat is allemaal nog... Dat gebeurt allemaal in de achterkamertjes en dan wordt het wel wat elektronischer en wat meer synthjes en dat soort dingen. Ja. Maar dat is voor een ander moment. Nee, zeker. Vandaag luisteren we gewoon naar het pure. Vandaag luisteren we naar hoe het geschreven is en dan komt er ooit een moment dat we er ook met een ander sausje naar kunnen luisteren. Maar we gaan er nu lekker natural. Maar dat proces, daar gaan we natuurlijk ook de komende 2 uur gewoon volledig op induiken. Dat is alleen maar leuk natuurlijk om te ontdekken in Lucas Nair op RTV Maastricht. Dus natuurlijk, maar eigenlijk kan ik misschien wel niet meer RTV Maastricht zeggen. De hele studio is nog wel hetzelfde natuurlijk, maar het is vandaag dus naar buiten gekomen. En dat wist natuurlijk al lang dat dat ging gebeuren. Dat eigenlijk de omroep nu 1 Zuid heet. Want de overheid heeft besloten dat er streekomroepen moeten komen. Dat hebben ze al verschillende jaren geleden gedaan. En RTV Maastricht heeft daarmee het voortouw genomen in de regio. En is dus nu samen met onder andere Heuvelland, het Heuvellandgebied, de streekomroep 1 Zuid geworden. Wat het allemaal betekent voor de radio, geen idee. Voorlopig blijft het gewoon lekker zoals het is. Dus ik ga waarschijnlijk nog 1000 keer de fout maken, RTV Maastricht zeggen en 1 Zuid zeggen. Maar het is eigenlijk tomato, zo moet je het gewoon zien natuurlijk. En aan Lucas Nair verandert er eigenlijk helemaal niks. Behalve het feit dat we wat nieuwe jingles hebben. Die zul je waarschijnlijk al voorbij hebben horen komen. Ik heb wat nieuwe jingles laten maken. En dan gaan we deze uitzending ook maar eens mee experimenteren. Maar eerst nog even wat muziek van Luke Combs en Post Malone. En deze nieuwe uitzending van Lucas On Air. I got a sight in my rifle. My mama's new boyfriend rebinds Bibles. Ricky down the road, he resows Red Wings. Hell, I got a guy for every damn thing. Oh, that ain't exactly what I'm looking for. 'Cause I'm looking for someone to put the tires back in the drive. And if they don't, then I just might lose what's left of my never loving mind. I'm damn near down to my last down. I'm pretty good at breaking down a heart, but picking up the pieces is the hard part. She's searching for someone who's gonna build it back. But I ain't got a guy for that. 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 No BIP up at MIT, and it still won't let me fly the time machine. Someone to turn back the hands on my new AP. But buddy, what I really need is someone to put tires back in the drive. And if they don't, then I just might lose what's left of my never loving mind. I'm damn near down to my last dime. I'm pretty good at breaking down a heart, but picking up the pieces is the hard part. She's searching for someone who's gonna build it back. But I ain't got a guy for that. Ain't got a guy for that. Ain't got a guy for that. Ain't got a guy. I ain't got a guy for that. Ain't got a guy for that. Ain't got a guy for that. Ain't got a guy. I ain't got a guy for that. Gepresenteerd door Lucas Lejeune. Lucas On Air. Walked up and asked you your name. You said trouble. What's a pretty girl like you drank? You said doubles. And when I asked you to dance, you said get in line. Try to get your number. You said maybe next time. How'd you know how to lead me on? How turning me down, girl? Be turning me on.
I'd be so hooked, I just can't let you go. Never knew I'd fall this hard. How did you know? How did you know just what not to say? Playing those games that you played, I'd be in your arms someday. How'd you know how I'd be in love now? By turning me down, girl, be turning me on now. How'd you know just how to melt this heart of stone? Yeah, by doing me so wrong. Never knew I'd be so hooked, I just can't let you go. Never knew I'd be so in love. How did you know? Playing all of those games you play. How did you know that we both be in love someday? Yeah, how did you know? John Party en Lucas Onair op RTV Maastricht 1 Zuid. Dus ja, dat gaat even wennen worden, de nieuwe naam. Maar de jingles die zitten er in elk geval wel al mooi in. Dus daar ben ik heel erg blij mee. Onder andere Thomas, Stefan hebben daarmee geholpen. Dus hartelijk dank aan hun twee. Nog een beetje experimenteren we ermee, maar dit gaat het wel ongeveer worden. Dus ze zijn goed genoeg om te worden gedraaid. Gaan we nog even over de week van de Limburgse popmuziek hebben, want daar is Lucas Onair dus onderdeel van deze week. Jeroen, jij gaat zo meteen al flink wat nummers spelen. Dus we gaan je wel flink aan het werk zetten vandaag, als dat goed is. Ik ga mijn best doen, kijken of het lukt. Ja, nee, dat komt vast en zeker wel goed. Maar Sophie, ik kan me wel herinneren dat jij ook wel betrokken bent bij die week van de Limburgse popmuziek. Dan wel dit jaar of vorig jaar? Ja, dit jaar ben ik hier, wat ook superleuk is natuurlijk. Maar vorig jaar heb ik in de tuin van mijn ouders, in het mooiste dorpje van Limburg, nee grapje, Nieuwstad. Het was wel een hele mooie tuin. Ja, een hele fijne tuin. En een hele leuke hond. Een hele leuke hond ook. En daar heb ik ook mijn eerste single opgenomen, die live sessie. Maar daar heb ik toen dus ook een tuinconcert gegeven samen met Martin Sillen. En toen heette mijn band nog Vie & Swie, maar heb ik nu veranderd naar Sophie Jansen. Ja, daar moeten we zo meteen nog eens even doorgaan. Dat is goed, dat had ik al verwacht. Maar ja, dat was echt superleuk. En ik was heel erg, ken je dat gevoel als je een kinderfeestje gaat geven of zo? Ja, vroeger dan. En dat je dan bang bent dat niemand komt. Nou, dat heb je dan dus ook. En toen op een gegeven moment was de hele tuin helemaal vol. Ik dacht echt, oh nee, dadelijk wordt het Project X-achtig. Maar iedereen hield zich goed in het gareel. Maar het was echt een superleuk, ja, eigenlijk een festivalletje. Ja. Ja, en dan op Nieuwstad. Dat is dus exact de insteek van die week van de Limburgse popmuziek. Ja. Dat, volgens mij, en dat is ook een beetje de achterliggende gedachte erbij, het kan best wel simpel zijn. Natuurlijk heb je er veel tijd en moeite in gestoken, hè? Dat mag duidelijk zijn, maar het kan ook heel simpel zijn. Ja, zeker. En dat wordt er volgens mij mee gestimuleerd. En je bent gisteren nog ergens heen geweest? Ja, ik was gisteren in mijn favoriete café van Roermond, een café Resistent. En daar speelde Petit Barbeau Gaggio Orchestre. En waarom ik dit zo goed kan uitspreken, omdat ik vorig jaar heb ik een video voor hun gemaakt tijdens de week van de Limburgse popmuziek. Anders kon ik die niet uitspreken. Maar dat was een gypsy trio van Timo Gijzen en Bart Oost-Indie en Jeroen Verberne. Leuk, ja. En dat was echt te gek. Maar sowieso dat café is te gek. En dan zo'n goede muzikanten daar. Heerlijk. Heerlijk. Ja, ze kunnen zich helemaal uitleven wat dat betreft. Ja, natuurlijk. Precies. En eigenlijk bijna alle, zoals gezegd, bijna alle, of dan nog niet allemaal, Lucas Onair artiesten die ook als hier te gast zijn geweest, doen deze week er ook aan mee. Dus dat is toch wel fijn dat er zoiets is dan, neem ik aan, Jeroen. Ja, ik vind het super, weet je. Ik denk dat het heel fijn is. De popmuziek in Limburg mag wel wat meer onder de aandacht komen. En er zijn heel veel leuke kleine acts. Of nog niet zo'n grote acts die gewoon een fijn podium verdienen. En de Week van de Limburgse popmuziek maakt dat mogelijk. En dat is leuk. Zondag was ik bij de Foekerpot van Julien van Geffen. Mm-hmm. Daar speelde Maryland. Oh ja. Fantastisch, heel mooi. Een hele kleine setting, 30 man. Maar dat kwam zo goed tot zijn recht. En het is heel fijn om dat zij daar dan ook een beetje in gesponsord worden. En op die manier iets kunnen organiseren wat kleinschalig, laagdrempelig is. En ook gewoon fijne muziek te kunnen laten horen. En dat was wel echt goed, dik in orde. Ja, dat geloof ik. Kars maakt hele mooie nummers. En de mensen die daaromheen staan vullen dat heel mooi aan. En de dag daarna, dat was op dezelfde dag, was ik bij Café Zondag. Ja. En dat was YB. En die speelde voor de eerste keer in een nieuwe samenstelling. En dat was ook heel bijzonder. Wat was de nieuwe samenstelling dan? Ja, ze zijn nu met een hele band. Er zit ook weer een domu. Ja, wij kennen elkaar. Ja, dat is misschien nog even leuk. Wij kennen elkaar eigenlijk al wel wat langer, maar wij hebben allebei dezelfde studie gedaan. Of ik doe die studie nog. En er zitten dan bij Maryland en bij YB toevallig mensen ook weer van die studie. Ja. De docent muziekopleiding van het conservatorium.
Maar dat was heel leuk om YB in die nieuwe setting te zien. Het heeft zich weer heel erg ontwikkeld. Dus om dat te volgen en dat een podium krijgt in de stad is wel, dat is wel belangrijk. Nou, je hoort het al, genoeg gespreksonderwerpen voor de rest van Lucas on Air nog de komende periode. Maar eerst nog wat muziek van Sophie zelf, Sophie Jansen. Eerste plaat van haar EP Do You Remember. En dan zometeen ook nog een live optreden van Jeroen zelf. Hier in Lucas on Air op 1 Zuid. Hey, ik heb het goed, nice. Hey. You're trying to tell me something about my own rights, but I'm so bad at listening when your heart lies. Tablespoon of deception and a teaspoon of reflection. Just forget. Do you remember? You're not the only one who said you're knocking at my door, and I know it's time to tell you I am sure, and that it's bye-bye, and I won't cry. Tablespoon of deception and a teaspoon of reflection. Just forget. Do you remember? You're not the only one who said. Do you remember? Or did you just forget? Do you remember? You're not the only one who said. Eerste plaat van Sophie, Do You Remember, staat er nog op. En dat terwijl zij dus volop herinneringen waren aan het ophalen over de week van de Limburgse popmuziek. Maar ook over aanvaringen met elkaar in de Limburgse muziekwereld. Dan aanvaringen in positieve zin, uiteraard. Maar het is dus die week van de Limburgse popmuziek. Dat mag duidelijk zijn. En dus gaat Jeroen veel nummers spelen. Jeroen, je hebt je gitaar erbij gepakt. We gaan je flink laten aan het werk zetten vandaag. Welk nummer ga je nu spelen? Dit nummer heet Lonely Road. En het gaat over de existentiële eenzaamheid van het bestaan. Maar het is wel een heel vrolijk nummer, dus geen zorgen. Oké. Nou, dan is het podium bij deze voor jou. Super. Long and wide, I'm walking down this road, my days and nights. There's no map for where I am going, no. All I know is I'm always going home. I'm going step by step, steady as it goes. One foot before the other, that's how I roll.
I can only see a short while down the road. It's enough, it's all that I need to know. If I fall or if I break, I will find another way. But through fire and through rain, I keep walking on the same. I walk along this road, it's long and wide. Come take me by the hand, my days and nights. We must walk our road separate and alone. That don't mean we can't share all that we know. Ja, eerste optreden van Jeroen zit er dus op. En er komt nog veel meer aan in deze uitzending in het kader van de week van de Limburgse popmuziek. Dus door even naar Braxton Keith. Come in this barroom, and I don't usually sit on this stool, and I don't usually show my hand to strangers, but tonight feels like a night to bend the rules. Oh, you look like you could use a good time. Well, I've been known to have myself a few. So if you get to thinking about staying, ain't no telling just what we could get into. And I ain't trying to steal your heart, girl, and I ain't trying to make you fall. Ain't looking for no flame to start, girl, but tell me what would be so wrong with a little two-stepping round in this honky-tonk crowd. I'd be all about it, how about you? I ain't trying to dance you across the floor, right there out the door. No, I ain't trying, but I ain't trying not to. Well, you could probably take advantage of this cowboy if you gave up that hard-to-get routine. We'll throw down a couple rounds of cold ones and see where this old neon night might lead. Well, I ain't trying to steal your heart, girl, and I ain't trying to make you fall. Ain't looking for no flame to start, girl, but tell me what would be so wrong with a little two-stepping round in this honky-tonk crowd. I'd be all about it, how about
Braxton Keith en Lucas van Air naar het toffe optreden van Jeroen wat erop zit. En ik krijg daar een vraag over binnen. Dat kunnen mensen overigens ook natuurlijk gewoon nog stellen, zoals John dat deed. Via 06 13 04 8885. Dat is de studiotelefoon hier van RTV Maastricht /1 Zuid. Of je kunt het via Facebook, YouTube of Instagram achterlaten. Maar ik krijg dus de vraag door van John. Die vraagt, wat is de betekenis achter het nummertje wat je gespeeld hebt? Je gaf aan van, misschien wat sippe betekenis, maar wel een heel vrolijk nummer inderdaad. Ja, nou het gaat zeg maar over, het leven is, je leeft heel veel samen, maar eigenlijk het levenspad wat je bewandelt is altijd een pad wat je soort van alleen loopt. En natuurlijk aan het einde is er wel een soort van uitnodiging om dingen met elkaar te delen. Maar de opbouw daar naartoe is vooral soort van ook allemaal zinnetjes die ik eigenlijk misschien een beetje aan mezelf vertel. Daar is het uit ontstaan in ieder geval als een soort van nummer om mezelf op te beuren om door te gaan. Te troosten of zo. Ja, zoiets. Ja. Ja, dus er zit op een gegeven moment een zinnetje in het eerste couplet. Het einde van het eerste couplet is van I'm always going home. En het soort van idee van hoe ver ik ook van mezelf weg ben gelopen ergens of uit een bepaalde situatie ben weggelopen. Ik kan ervoor kiezen om om te draaien en terug naar mezelf toe te lopen, zeg maar. En dat soort stukjes zitten steeds in dit nummer. Allemaal Mooi, een beetje met een spirituele bijklank. Maar de noodzaak kwam wel vanuit een soort van donkere plek. Dus zo is het ontstaan. Nou, daarin hebben we in elk geval de vraag van John beantwoord. Dankjewel, John. En als meer mensen er nog vragen hebben, stuur ze dus vooral door. Komt graag binnen wat dat betreft. Eén brandende vraag die ik voor Sophie heb. Ze heeft het al even benoemd in de uitzending. Is dat ze, was het een jaar geleden ongeveer, aanschoof. Toen met de nieuwe single onder Fee and Sweet. Ja, iets langer dan een jaar geleden. Iets langer dan een jaar geleden, inderdaad. Ja. Maar daarmee, dat toen wilde promoten, aangaf dat Fee and Sweet de nieuwe way to go is. Maar dan nu vervolgens met de nieuwe EP toch terug bent gestapt op Sophie Jansen. Nou ja, kijk, Sophie Jansen heb ik natuurlijk altijd al geheten. Dus het is niet alsof ik zeg maar met artiestennaam Sophie Jansen had aangenomen en dan Fee and Sweet. Maar eerder, ik kwam er naar buiten als Fee and Sweet en toen toch zo van fuck it, toch gewoon mijn eigen naam. En dat is eigenlijk een beetje natuurlijk gebeurd dat binnen de band gingen best wel veel mensen verhuizen, zelfs emigreren. Eentje woont nu in Kopenhagen. En de ander is weer terug naar Rotterdam. En ik begon steeds meer te denken, maar het zijn wel mijn liedjes en mijn teksten. En daarbij, ik wil meer dan alleen maar met die band optreden. Ik wil eigenlijk wel iets opbouwen, ook voor mezelf. Op wat voor manier dan ook. En toen dacht ik, fuck it, ik ben toch gewoon Sophie. En ik kan dan wel heel marketing-wise gaan denken, maar dit is nu deze sound. Ja, maar het blijft toch nooit maar één vast ding. Daar geloof ik zelf niet zo in. Dus toen dacht ik, fuck it, ik ben Sophie Jansen. Dat kan tenminste ook iedereen uitspreken. Dat is ook wel fijn. Dat is ook inderdaad zo. Ja, namen veranderen wat dat betreft natuurlijk ook. Kijk ook maar naar de omroep. Bijvoorbeeld, het is nu ook bijvoorbeeld 1 Zuid en niet RTV Maastricht. Dus dat kan allemaal veranderen. Ja, nergens aan vast. Je moet het beestje een naam geven. Ja, daarom inderdaad. De inhoud is niet veranderd, nee, toch? Nee, zeker nog steeds dezelfde oude Sophie. Nou ja, zo oud ben je niet, maar heel oud, dezelfde Sophie. Oud. We gaan door naar het tweede nummer van jou, Sophie. Dat is Keep On Talking. Daar gaan we eerst naar luisteren en daarna dan horen we daar de uitleg op. I keep on talking to myself. Yeah, lately I don't wanna hear no one else. 'Cause if I'm honest, if I speak my truth, don't think anybody else knows how to fix my mood. I feel like I'm always behind, and I'm ahead at the same time. People talk how I'm losing my mind, but not this time, gonna be alright. I hope that I'm losing every day some of my habits and the voices that I got used to on the way. Music makes it easier to stay sane. It gives me hope, and I am gonna be okay. They keep on walking in the same pace. Do not let them miss a step or two or make mistakes. And if I'm honest, if I speak my truth, I'm glad I live my life the way I chose to do. And sometimes I'm maybe behind and ahead at the same time. People talk, people talk, people talk anyway.
be okay, be okay. Even though I miss a step, I'm gonna be okay, be okay, be okay. Even though I miss a step, I'm gonna be okay, be okay, be okay. Even though I miss a step, I'm gonna be okay, be okay, be okay. Be okay, be okay. Even though I miss a step, I'm gonna be okay, be okay, be okay. Even though I miss a step, I'm gonna be okay, be okay, be okay. Even though I miss a step, I'm gonna be okay, be okay, be okay. Sophie met Keep On Talking. Ja, dat is wel accuraat voor Jeroen en Sophie hier aan tafel natuurlijk. Die zijn ook wel flink met elkaar in gesprek. Maar dat is alleen maar leuk natuurlijk, want ja, dat is eigenlijk wel fijn als je elkaar kent. En natuurlijk aan tafel. Levert wel een leuke dynamiek op natuurlijk. Maar je mag nu even blijven praten over deze plaat, Sophie. Want ja, tweede plaat van je EP. Wat beschrijf jij hiermee? Nou ja, deze tweede plaat is eigenlijk ook direct waardoor ik de plaat zo heb genoemd zoals hij genoemd is. Want hij heet namelijk Be Okay en dat herhaal ik nogal heel veel in dit stuk. En dat is eigenlijk heel grappig, want wat Jeroen net zei, zo een troostend liedje of bepaalde zinnen die je tegen jezelf zegt om jezelf goede raad te geven eigenlijk. En dat was hier eigenlijk ook bij dit nummer. Dit nummer heb ik eigenlijk geschreven toen ik een soort van einde depressie zat. En toen voelde ik weer, maar ik ben eigenlijk de enige die dit voor zichzelf kan oplossen. Ik heb alle hulp gekregen van mijn familie, van mijn vrienden en nu moet ik het zelf weer gaan doen. Maar dan zit je alweer aan de goede kant, zal ik maar zeggen. Dus daar gaat het lied over. Ja, want het sluit dus aan op de titel van de EP. Ja. De plaat die we net beluisterd hebben is Keep On Talking, Be Okay. Maar de titel van de EP is dus Be Okay in hoofdletters. Dus is dat een beetje de rode draad dan ook door de EP heen zelf van de 4 nummers? Ja, dat is wel bij bijna alles wel het geval. Bij die Do You Remember die we al hebben gehoord, die gaat meer over, gewoon over iemand die ik gewoon niet meer zo leuk vond. Maar die andere 3 nummers zijn meer inderdaad over je mentale toestand, zou ik maar zeggen. Ja, en je bent goed in gesprek met Jeroen. Jeroen is natuurlijk ook volop erop aan het vragen van hoe dat nou allemaal zit. Jij hebt Sophie dan ook al een beetje meegekregen door de jaren heen, zeg maar. Wat vind je ervan, van de ontwikkeling? Ja, nou, het is leuk om iemand... Kijk, ik ken Sophie eigenlijk van Open Mics. Toen deed ik zelf nog... Toen zat jij nog op Domi. Toen was je eigenlijk net met Domi bezig. Ja. En ik ken Sophie als iemand die dan het podium opspringt. En wat speelde je nou ook alweer? Ja, altijd Highway to... Jij hebt ook een keer Highway to Hell meisje genoemd. Omdat ik altijd Highway to Hell zo... Maar dat deed je wel echt insane. Dat was fantastisch. En dus dat heeft altijd heel veel indruk op mij gemaakt. En toen op een gegeven moment kwamen we elkaar... Toen ik ging studeren, kwamen we elkaar ook bij Domi tegen. En het is heel leuk om dan iemand die af en toe een podium opstapt... zich te zien ontwikkelen tot een songwriter. En vervolgens tot iemand die gewoon hele mooie arrangementen maakt. En hele mooie mensen om zich heen verzamelt. En daar toffe muziek maakt die ook heel erg aan de grond komt. Ja, dat is heel leuk om te zien. Om die ontwikkeling zeg maar mee te mogen maken. En daarnaast ook soort van vriendschappelijk met elkaar te kunnen praten over wat dat dan betekent. Ja, dat is... Ja, is heerlijk. Daar gaat mijn muzikantenhart harder van kloppen. Ja. Nou, dat is toch een mooi compliment. Ja, zeker, zeker. Maar we zijn ook echt vocal buddies, zo zie ik dat. We kunnen altijd heel goed daarover filosoferen en zo. Dus, Zometeen mag Jeroen zijn gitaar weer bij gaan pakken voor het tweede optreden na Jordan Davis en Marcus King. Dit is Lucas on Air. You got to California, it didn't feel like home. You said New York City's too busy, didn't stay too long. Well, let me run some by you if you never seen. Yeah, the moonlight cutting through a cypress tree. Baby, come and take a ride with me. Yeah. Down south in the land of Magnolia, I'll make you my riverboat queen. Give me a week and I'll show you what I mean. I guarantee you'll be falling in love real quick. Baby, I mean I can make Louisiana stick. Baby, I mean I can make Louisiana stick. I mean I can make Louisiana stick. I can take you to the swamplands where the sugar cane grows. Yeah, you ain't been dancing till you're dancing some Zydeco. Baby,
backseat grandmama to a gumbo recipe. Blues in a bar on Frenchman Street is gonna stick on you like it stuck on me. Down south in the land of magnolias, I'll make you my riverboat queen. Give me a week and I'll show you what I mean. I guarantee you'll be falling in love real quick. Baby, I bet I can make Louisiana stick. Jordan Davis, Marcus King in Lucas on Air. Op 1 Zuid. Ja, je hoort de gitaar van Jeroen al. Hij is gestemd, hij is klaar voor het tweede nummer wat hij gaat spelen. Want het is de week van de Limburgse popmuziek en dus gaan we extra veel optredens doen vandaag in Lucas on Air. Het tweede nummer wat je gaat spelen, Jeroen, is... Ik moet hierover nadenken, wacht. Ik weet wel wat ik ga spelen, maar hoe heet het ook alweer? Turnaround. Turnaround. Ja. Oké, en wil je hem nog kort toelichten voor je hem gaat spelen? Of? Dat kan. Nou, het gaat over... je kunt beter luisteren. Ik denk dat het heel... Luister er eerst Ja, luister naar. eerst en dan wat je zelf wil. Doen we dat. Anders geef ik het plot weg, zeg maar. Water's flowing out the sea, back up into a mountain stream. Rain is falling up the sky, back into the clouds. The clouds reveal a bright blue sky, where I can see the sun up high. I turn it all around. Tears, they stream back up my eyes, taking back all the times I cried. I do. The words are flowing from your mind back into my lungs. Your anger turns back to love. Together we are still enough. I need to turn it all around. Oh, I know the past is gone, it's true. Been holding on too long on you. Water's flowing to the sea, floating further from you and me. Rain is falling around me, the people pass me by. I've come to accept this, and it's better if we don't stay friends. And I can turn it all around. Ja, tweede optreden staat er ook alweer op. Komt nog veel meer aan. En volgens mij is Sophie er heel erg van onder de indruk. Moeten we zo meteen nog maar eens even over bijpraten. Eerst nog even Ella Langley en Something That Simple hier in Lucas On Air. I used to want this so bad, I swore I could taste it. Did anything and everything it took a lot to get where I'm at. So I ain't gonna waste it. And damn if it don't feel good, but I miss my mama and that small town drama. Got what I wanted, but what if I still want a house on a hill, horse in the yard, a dog at my feet, just a picking my guitar. Sun going down, steppers on the stove, a hard-working man taking off his dirty work clothes while I'm living the dream. I'm dreaming it
simple. I don't want out at the bar, I want out on the back porch. Ain't a lick of makeup on, don't wanna wait by the phone. Can't wait to see ya when he's already halfway home to a house on a hill, a horse in the yard, a dog at my feet, just a picking my guitar. The sun going down, supper's on the stove, a hard-working man taking off his dirty work clothes while I'm living the dream, all dreaming about is slowing down just a little. When I lay there and close my eyes, I'm looking for something simple. Oh, I'm looking for something simple. Ain't it kinda funny how the prayers you pray tend to change sometimes? Went from wishing I was singing under big bright lights to wishing I was headed home tonight to a house on a hill, a horse in the yard, a dog at my feet, just a picking my guitar. The sun going down, supper's on the stove, a hard-working man taking off his dirty work clothes while I'm living the dream, all I'm dreaming about is slowing down just a little. When I lay there and close my eyes, I'm looking for something simple. Ella Langley, Something Simple in Lucas en Air op RTV Maastricht 7:15. En Jeroen en Sophie te gast in het kader van de week van de Limburgse popmuziek. Ze maken het behoorlijk gezellig tot dusver. En ja, is het dan nu weer een singer-songwriter? Toch weer, ja, hoe moet ik het dan weer noemen, Sophie? Een band eigenlijk? Ik? Ja. Gewoon muzikant, man. Muzikant, oké, maar noemen we het zo. In het geval van Jeroen, wat meer singer-songwriter muziek vandaag. Maar ook hij heeft wel volgens mij de ambitie om er toch bredere producties van te maken, wat je in het begin al zei. Ja, zeker. Ja, Jeroen. Ja. Maar waar ik eigenlijk even met jou naartoe wil, is ja, toch ook wel een begin voor jou eigenlijk. Want nou, we hebben je al 2 keer horen optreden. Fantastisch. Sophie vond het al helemaal heel erg mooi. Ik vond het ook natuurlijk geweldig. Thanks. Alleen heel erg mooi, de dynamiek tussen jullie twee. En ja, die aanleg voor muziek, hoe is dat bij jou ontstaan? Van kinds af aan, Jeroen? Ja, nou, ik heb een hele muzikale familie, eigenlijk van beide kanten. Dus mijn oma had een orgel in de woonkamer staan, waar ze veel graag op speelde. En mijn vader heeft altijd gitaar gespeeld. Dus het is een beetje met de paplepel erin gegoten. En op een gegeven moment wilde ik heel graag piano spelen. En dat kon allemaal niet, maar ik mocht wel bij de Maastrichtse Verkennersband. Dus daar heb ik toen best wel, ja, ook weer veel mensen van Domi die daar terechtkomen. En daar heb ik saxofoon gespeeld. Daar is het ooit begonnen. En toen stopte mijn vader, die is ook songwriter, die stopte met zijn zanglessen en die had nog een half jaar wat al betaald was. En ik dacht, ja, dat wil ik eigenlijk wel. Het waren zanglessen van Digna Jansen, die maakte ook hele muziek met Jody Moon. Ja. Dat waren hele fijne zanglessen en daar is eigenlijk wel de liefde voor popmuziek soort van begonnen. Nou, die begon in 1999 op MTV met Shania Twain en Britney Spears en de Venga Boys. En ja, daar is het eigenlijk een beetje begonnen. En toen ben ik gitaar gaan spelen in navolging van mijn vader. En dat balletje is blijven rollen. En muziek is eigenlijk altijd mijn eerste liefde geweest. En ik heb allerlei dingen qua werk en zo daaromheen gegaan. En op een gegeven moment kom je dan toch steeds weer terug bij datgene, of in ieder geval kom ik steeds weer terug bij datgene wat het dichtst bij mijn hart ligt. En dat is muziek, ja. Nou, om het bruggetje daar mee te maken, misschien vanaf kleins af aan naar de volgende plaat van Sophie dan, want die is Mother's Daughter. Tevens ook de cover van de EP is volgens mij een oude foto van jou en je moeder, als ik het goed zeg. Ja, dat klopt, ja. Dus, nou ja, dat is het bruggetje snel gemaakt dan. En nu zeg jij, Jeroen, net dat jij dit echt een plaat voor Sophie vindt. Je moet als eerst aan deze plaat denken als je aan haar denkt. Ja, nou, ik vind de andere nummers ook fantastisch. En deze plaat heeft een soort van emotionele complexheid die mij heel erg prikkelt. Dus er zit een soort van zit een stuk wrangstuk in en ook een soort van dankbaar stuk. En ja, Sophie, je brengt dat heel mooi samen in dit nummer. Ja, dank je. En ik vind dat bijzonder en ik denk dat dat ook overkomt. Dat dat resoneert in je publiek. En ook misschien het publiek een beetje ruimte geeft om het wrangen met het
dankbaar het vermengen of zo. En dat, volgens mij is dat wat muziek moet doen. Dus dat, ja, als ik jou als artiest hoor, dan denk ik altijd als eerste aan dit nummer als zijn... Dan gaan we dan naar luisteren. Ja, nou laten we dat doen. En dan zometeen de uitleg van alles Sophie. over zeggen, ja. You say you're glad when it is over, when no one else is around. I know you're going through emotions that other people only read about. What do we do now? Will we work it through somehow? What do we do now? Will we work it through? 'Cause I won't give up, in spite of shit that you gave me and all the crazy rules you made me. I won't give up, 'cause I know you two are another mother's daughter. I don't wanna be unthankful, so please don't tell me that I am. I just wanna break that old mold. I'm tired of making you understand. So what do we do now? Will we work it through somehow? What do we do now? Will we work it through? 'Cause I won't give up, in spite of shit that you gave me and all the crazy rules you made me. I won't give up, 'cause I know you too well. What will you do when I come around? Will there be something to frown about? I won't give a damn. What will you do when I come around? Will there be something to frown about? 'Cause I won't give up, in spite of shit that you gave me and all the crazy rules you made me. I won't give up, 'cause I know you two are another mother's daughter. Dan hebben we 3 nummers van de EP al gehad. Sophie gaat hard op die manier. Maar ja, dat is, nou, we hebben net de beschrijving van Jeroen er eigenlijk van gehoord. Zijn interpretatie daarvan. Was die accuraat? Wat bedoel jij met het nummer? Ja, om niet te zeer de diepte in te gaan, maar het gaat eigenlijk over een relatie die je met iemand hebt. Ik heb niet per se over liefdesrelatie, in dit geval familieband. Mhm. Maar het kan ook over een vriendschap gaan of wel je partner of zo. Maar het gaat er eigenlijk over dat je tot een bepaalde hoogte je grens stelt over hoe iemand zich gedraagt. Maar tot een bepaalde hoogte ook begrip hebt en empathie en rust vindt in dat die persoon ook maar gewoon een mens is die het voor het eerst doet. Allemaal. Uiteindelijk zijn we allemaal een zoon of een dochter van ouders die je ook maar gewoon dingen hebben aangeleerd en meegegeven. En dat is eigenlijk waar het over gaat. Ja, mooi. En ook mooi dat je dan zo'n persoonlijke foto als cover hebt gekozen voor, ik wijs die kant omdat we achter je zien. Omdat we achter je zien op het display. Voor de mensen die meekijken via de webcams, dat kun je doen tegenwoordig dus op 1zuid.nl en via de directe player van Visual Radio. Ja, Jeroen die is al een wijs naar die webcams. Inderdaad. Zometeen in het tweede uur. Laatste nummer van de EP van Sophie. En uiteraard nog live optredens van Jeroen.
Limburgs talent en de grootste country hits. Lucas on Air. Denim cut so high you could see the pockets, flannel tied up, mossy oak hat, cold beer bottle done, peel the label off it. It takes a dirt road to make a girl like that. She's certified county line. She country and she knows it. Everybody in here does too. Body like a river just rolling, tall boots stepping like 1, 2, 1, 2. It don't matter where she going. Roots run deep, but they can't hide. That girl's country and she knows it. And she knows she got this country boy tonight. She hears Marina Del Rey. Y'all gets thicker when she's tipping back wine. Psalm 42 tattooed on her rib cage. Saw it dancing in the dark last night. She's certified county line. She country and she knows it. Everybody in here does too. Body like a river just rolling. Tall boots stepping like 1, 2, 1, 2. Country and she knows it. Everybody in here does too. Body like a river just rolling. Tall boots stepping like 1, 2, 1, 2. It don't matter where she going. Roots run deep, but they can't hide. That girl's country and she knows it. And she knows she got this country boy tonight. Country and she knows it. Alright. Je luistert naar Lucas on Air. Waitress asked me, is Pepsi fine? I wanted a Coke but said it's more than alright. In a rush hour traffic, no it can't get to me. The TV's talking some more bad news, and the neighbors upstairs always party till 2, but who cares? Oh well, I woke up next to you. I'm walking on sunshine, holding your hand, you're putting stars in my eyes like no one else can. You get me high, you give me that look, I'm floating on air. No, nothing else matters with your hands in my hair. I never wanna leave where we are now. It's a long, long way, way down, down to cloud 9. Gravity's calling, ain't picking up the phone. This view that I've got is the best that I've known. I blame you for no rocks in my shoes. This new altitude, baby, I can't lose. I'm walking on sunshine, holding your hand, you're putting stars in my eyes like no one else can. You get me high, you give me that look, I'm floating on air. No, nothing else matters with your hands in my hair. I never wanna leave where we are now. It's a long, long way, way down, down to cloud 9. You put the blue in my sky.
Megabroni, Cloud9. Als afsluiter van het eerste uur in Lucas Neer op RTV Maastricht /1 Zuid tegenwoordig. Veel nieuwe dingen vandaag, nieuwe omroepnaam, nieuwe jingles. Maar bovenal een hele leuke show tot dusver. Althans, ik hoop dat jullie dat ook vinden, Sofie, Jeroen. Maar zeker. Ik vind er niks aan. Nee, heel leuk, fijn, dankjewel. Goed om te horen. En we gaan er nog een uurtje tegenaan zometeen, want Jeroen heeft nog minstens 1 optreden te gaan in deze uitzending van Lucas Neer. En Sofie heeft nog 1 plaat klaarstaan, Out of My Own, staat dan natuurlijk hè, van de EP. De oudste, dat is niet van EP. Oh ja, en Sun Ocean hebben we ook nog. 2 dan nog inderdaad. Hey, lekker dan. Nog meer dan genoeg. Ja, zeker. Dus wat dat betreft nog. De mensen thuis, als jullie nog vragen willen stellen aan Sofie en Jeroen aan tafel, doe dat vooral. Stuur die op via 06 13 04 8885. Of laat een comment achter via Facebook, YouTube en Instagram. Waar het ook allemaal kan. En dan zijn we zo na het nieuws van 8 uur terug. Tot zo. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Het Rode Kruis stopt voorlopig met hulpverlening op het voorterrein van het asielzoekersaanmeldcentrum in Ter Apel. Volgens de organisatie is de veiligheid van hulpverleners en asielzoekers daar niet meer te garanderen. Ook vluchtelingenwerk vertrekt vanaf morgen van het terrein in Ter Apel. De organisaties zeggen dat een kleine groep overlastgevers voor de onveilige situatie verantwoordelijk is. Een structurele oplossing is volgens het Rode Kruis noodzakelijk en die moet van de politiek komen. Oud-minister Hugo de Jonge zegt dat het corona-toegangsbewijs niet bedoeld was om mensen te laten vaccineren. Hij zei tegen de parlementaire enquêtecommissie Corona dat het doel was om de samenleving na de coronagolf weer zo veilig mogelijk te openen. De Jonge noemde een hogere vaccinatiegraad wel een mooi neveneffect. Met het toegangsbewijs kregen gevaccineerden, herstelden en mensen met een negatieve test toegang tot activiteiten. Maar niet-gevaccineerden zagen dat als dwangmiddel. De cholera-uitbraak in Sudan breidt zich snel uit en heeft al zeker 114 mensen het leven gekost. Volgens de Wereldgezondheidsorganisatie zijn er ook al meer dan 1300 mensen besmet. Die WHO vreest dat de burgeroorlog, de vele vluchtelingen en de zware regenval de uitbraak verder zullen verergeren. Vooral de belegerde stad Al-Obeid baart zorgen omdat hulpverleners daar moeilijk hun werk kunnen doen. Soedan verkeert al ruim 3 jaar in een gewelddadige burgeroorlog. En de Britse oud-parlementariër Anne Widdecombe is op 78-jarige leeftijd dood aangetroffen in haar woning. De politie onderzoekt de zaak als moord en heeft ook al een mogelijke verdachte opgepakt. Widdecombe was in de Britse politiek jarenlang actief, eerst voor de conservatieve partij en later voor Reform UK. Ze was bekend als voorstander van de Brexit en door haar optreden in het televisieprogramma Strictly Come Dancing. Reform UK-leider Nigel Farage reageert geschokt op het overlijden van Anne Widdecombe. Het weer vanavond en vannacht vrijwel helder met in de nacht kans op mist in het noorden. Het kwik daalt dan naar 14 tot 17 graden en het waait bijna niet. In de kustgebieden staat er een matige noordoostenwind. Morgen is het droog met volop zon bij 23 graden op de Wadden tot 33 in Limburg. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas on Air. Pour me another drink. 'Cause I don't wanna feel a thing no more, hell no. I just wanna sip it till the pain wears off. Pour me another round. Line 'em up and knock 'em down. 2 more, let's go. 'Cause I ain't never heard like this before. Don't wanna think about her, or wear a ring without her. Don't wanna hit the karaoke bar, can't sing without her. So make them drinks strong, 'cause brother, she's gone. And if I'm ever gonna move on, I'ma need some whiskey glasses. 'Cause I don't wanna see the truth. She's probably making out on the couch right now with someone new. Yeah, I'ma need some whiskey glasses if I'm gonna make it through. If I'm a be single, I'ma need a double shot of that heartbreak proof and see the world through whiskey glasses. Sip around the truth and see the world through whiskey glasses. I need a better view. I'm drinking you. Last call. I swear this'll be my last call. I ain't drunk, darling, no more at 3 a.m. Mr. Bartender, hit me again. Don't wanna think about her, or wear a ring without her. Don't wanna hit the karaoke bar, can't sing without her. So make them drinks strong, 'cause brother, she's gone. And if I'm ever gonna move
knock 'em back, knock 'em back, knock 'em back. Fill 'em up, fill 'em up, fill 'em up, fill 'em up. 'Cause if she ain't ever coming back, line 'em up, line 'em up, line 'em up, line 'em up. Knock 'em back, knock 'em back, knock 'em back, knock 'em back. Fill 'em up, fill 'em up, fill 'em up, fill 'em up. 'Cause if she ain't ever coming back, I'ma need some whiskey glasses. 'Cause I don't wanna see the truth. She's probably making out on the couch right now with someone new. Yeah, I'ma need some whiskey glasses if I'm gonna make it through. If I'ma be single, I'ma need a double shot of that heartbreak proof and see the world through whiskey glasses. Oh, see the world through whiskey glasses. Yeah. Ain't nothing else to do but sip around the truth and see the world through whiskey glasses. Yeah. Misschien wel de meest beluisterde plaat, de meest bekende plaat van Morgan Wallen. Whiskey Glasses in de tweede uur van Lucas Nero op RTV Maastricht. Van harte welkom terug. Het is 6 minuten over 8 op 10 juli 2026 en het is de week van de Limburgse popmuziek. En Jeroen en Sophie zijn deze keer dit jaar te gast in de week van de Limburgse popmuziek bij Lucas Nero. We zijn er elk jaar natuurlijk onderdeel van. En Jeroen verzorgt dit jaar de live optredens. Ja. In het eerste uur heeft hij er al flink wat gedaan. En in de tweede uur gaat dat ook nog gebeuren natuurlijk. Het is een gezellige studio tot dusver. Met een singer-songwriter, inmiddels een muzikant. Met een band, verschillende vormen. Maar in elk geval wel haar eigen stijl echt wel elke keer meeneemt. Sophie en Jeroen dus. Maar krijg je ook weer een leuke vraag binnen van Cas in dit geval. Dus dan zonder Lu, maar gewoon alleen Cas. En die vraagt, jullie kennen elkaar goed, schrijft hij. Lijkt het althans op, en dat is ook al zo. Ik denk dat de luisteraar dat wel merkt, zoals Cas dat inderdaad doet. Wat was nou het leukste van jullie samenwerkingen, of dat jullie ooit zijn tegengekomen met elkaar? Waar jullie dachten van, dat vinden we alle twee wel de leukste herinneringen samen. Wow, dat weet ik echt niet direct. Want voor de duidelijkheid hebben we samen ook dezelfde opleiding gezeten. Ja, maar niet echt heel erg lang gelijktijdig. En het is meer, je moet het zo zien dat we elkaar best wel regelmatig zien en dan redelijk haastig. Ja, gewoon zijlings, zeg maar. Ja, een beetje langs elkaar heen, maar wel... Ja. Wel een soort van bewust van elkaar en elkaar een beetje wel van de zijlijn volgend. Maar je beschrijft wel net, Jeroen, dat is dan wel toevallig dat je dat net zei in het gesprek tegen Sophie van, ik was bij je albumrelease show. Ja, zeker. Nou, dat was heel bijzonder. Ja. En we hadden het net natuurlijk ook een beetje over hoe het is om iemand te zien groeien als artiest. En we hadden daarna ook even een kort gesprek. En het is dan heel fijn om even met z'n tweeën soort van, ik ben trots op je dat je dit gedaan hebt. En dat zet mij ook weer een beetje in gang om met mijn muziek bezig te gaan. Omdat het inspireert om iemand op die manier op het podium te zien. Dus ik vond dat wel een heel mooi moment. Ja, ik vind dat eigenlijk ook. Ja, het voelt misschien een beetje selfish in mijn optiek. Vanuit mijn kant, omdat het dan tijdens mijn EP-release was. Maar het was wel een heel mooi moment, want je voelt je dan wel heel erg gesteund. Want je bent niet per se beste vrienden die elk weekend bij elkaar op de koffie komt. Maar je steunt elkaar dus wel in datgene wat je allebei heel erg graag doet. Ja, inderdaad. Dus dat is heel speciaal. In maart kwam dus de EP uit. En april, ja. 28 maart zit hier op Spotify, maar april, maart. Maar in april was die... EP-release, ja. EP-release. Dus kun je daar ons een beetje nog mee doorheen nemen? Jazeker. Ik heb bij de AC Cultuurfabriek heb ik mijn EP mogen presenteren. En van tevoren had ik als voorprogramma Catalina Galitelli. Ook R&B, soul, jazzy vibes. En ik stond daar met mijn band. We waren met 8 mensen op dat moment. Je had een heel ensemble bij. Was met gewoon bas, drums, gitaar, toetsen, percussie en 2 backing vocals natuurlijk. Ja, we hebben even een feestje gebouwd, maar het is een van de spannendste dingen die ik ooit heb gedaan, joh. Ja, juist omdat iedereen die je kent, die komt. Dus je voelt heel veel
verantwoordelijkheid van ik wil dat die mensen die nemen de snelweg was er ook nog afgesloten en er kwamen allemaal, ik ben ook dirigent van koren, nou dat zijn allemaal 50-plussers zal ik maar eventjes respectvol zeggen, die kwamen allemaal uit Maastricht en zo naar Roermond om daar daar voel je je wel eventjes... Ja, dan moet je wel een show neerzetten. Wat zeg je? Dan moet je wel een show neerzetten. Ja, precies. En ik was zo zenuwachtig. Maar daar hebben wij helemaal niks van gemerkt. Jawel, want ik heb het echt 100 keer gezegd. Ja, nou, dat is waar. Je hebt het heel vaak gezegd. Maar op een gegeven moment keken ik en een andere Sophie keken elkaar aan. En ik riep op een gegeven moment ook tegen haar... Waar heb je het over? Hou op, ga weg. We hebben daar helemaal niks van. We hebben daar helemaal niks van meegekregen. Dus ondanks dat je het heel spannend vond, komt er dan toch iets fantastisch van het podium. Dus... Ja. Nou, wel leuk om daar nog even samen op te hebben kunnen terugblikken. Ja, dat allemaal zeker, naar aanleiding van die vraag. Dus we gaan natuurlijk nog een uurtje er tegenaan hier. Voordat het hele warme weekend voor de deur staat. En dus ook wat zomerse countrymuziek. Onder andere deze van Alan Jackson. Nibbling on sponge cake, watching the sun bake. All of those tourists covered in oil, strumming my sixth string on my front porch swing. Smell those shrimp, hey, they're beginning to boil. Wasted away again in Margaritaville, searching for my lost shaker of salt. Some people claim that there's a woman to blame, but I know it's nobody's fault. I don't know the reason, stayed here all season. Nothing to show but this brand new tattoo. But it's a real beauty, a Mexican cutie. How it got here, I haven't a clue. Wasted away again in Margaritaville, searching for my lost shaker of salt. Some people claim that there's a woman to blame. Now I think must be Buffett's fault. I blew out my flip-flop, stepped on a pop top, broke my leg twice, I had to limp on back home. But there's booze in the blender, and soon it will render that frozen concoction that helps me hang on, hang on. Wasted away again in Margaritaville, searching for my lost shaker of salt. Some people claim that there's a woman to blame, but I know this is all Alan's fault. Yes, and some people claim that there's a woman to blame, but I know it's our own damn fault. Gepresenteerd door Lucas Lejeune. Lucas On Air.
I was sitting there selling turnips on a flatbed truck, crunching on a pork rind when she pulled up. She had to be thinking this is where rednecks come from. She had Hollywood written on her license plate. She was lost and looking for the interstate, needing directions, and I was a man for the job. I told her way up yonder past the caution light, there's a little country store with an old Coke sign. You gotta stop in and ask Miss Bell for some of her sweet tea. Then a left will take you to the interstate, but a right will bring you right back here to me. I was sitting there thinking about her pretty face, kicking myself for not catching her name. I threw my hat and thought, you fool, it could have been love. I knew my old Ford couldn't run her down. She probably didn't like me anyhow, so I watched her disappear into a cloud of dust. I told her way up yonder past the caution light, there's a little country store with an old Coke sign. You gotta stop in and ask Miss Bell for some of her sweet tea. Then a left will take you to the interstate, but a right will bring you right back here to me. Yes, it's Georgia Heat playing tricks on me, or am I really seeing what I think I see? The woman of my dreams coming back to me. Something felt right when she stopped and asked Miss Bell for some of her sweet tea. Mama gave her a big old glass and sent her right back here to me. Thank God for good direction and turnip grain. Billy Currington, ja, dit is 100% de meest gestreamde plaat van Billy Currington. En misschien ook wel maar een van mijn favoriete country platen. Good Directions in Lucas Nair op RTV Maastricht. We gaan door naar de plaat van de maand. Nu kan ik me eigenlijk even niet herinneren, waar jij daar toen al geweest? Toen met die vorige? Volgens mij nog niet, hè? Nee, Lucas, ik heb die eer nog niet gehad. Nog niet. Nou, dat wordt tijd dan. Want de vorige keer hadden we het er volgens mij wel over. Maar ja, nu heb je wat meer keuze van de EP. Want volgens mij was het wel toen van... er komt de EP aan, dus kunnen daar eentje van kiezen. Dus ja, kies er maar één uit van de EP. Welke moet het worden? Moet ik dat dan kiezen? Ja, of Jeroen mag ook. Maar dan denk ik dat ik het anders weet. Ja, dan denk ik dat ik het anders weet. Nou, ik vind, zeg maar, als een leuke plaat om te draaien, vind ik Sun Don't Shine, heet die zo. Mm-hmm. Dat is gewoon echt een leuke, frisse plaat. Ja, die hebben we ook nog niet gehoord. Nou, ik dacht dat je dan voor Mother's Daughter zou gaan. Dat dacht ik ook eigenlijk, ja. Ik vind dat ook een hele mooie plaat. En dat andere nummers, dat swingt heel erg. Dus dat is ook misschien wel leuk. Nou ja, Sun Don't Shine, die gaan we zo meteen nog draaien. Dus dat komt goed uit. Maar dan staat die bij deze in elk geval genoteerd als toekomstig plaat van de maand. Jeroen, welke plaat kunnen we gaan voor jou? Ja, want het is nog natuurlijk lastig. Omdat je nog niet echt wat online staat. Maar misschien dat in de toekomst natuurlijk wel gaat gebeuren. Nou, waar ik aan het werken ben, of een van de nummers waar ik aan het werken ben, is dat nummer wat ik zojuist gespeeld heb. Dus dat Turnaround. Mm-hmm. Ja. En hopelijk komt dat ergens dit jaar uit. Maar dat is nog allemaal in productie. Maar die kunnen we dan misschien al noteren. Dat zou misschien kunnen, ja. Oh. Zo simpel is het. Nou, Turnaround dan hoop ik dat ik erbij ben. Ja, nou, dat moeten we gewoon regelen dan. Ja. Maar Turnaround staat dan in elk geval genoteerd. Voor nu gaan we door naar Fleur Bleu van Alban. Lucas on air. My name is Alban, stage name Saisalian, and my song Fleur Bleu is this month's Song of the Month on Lucas on air. Enjoy your listening. On m'a promis une terre pleine de roses. Le premier pas n'était qu'un jeu de mots. Je t'ai
comme ceux d'avant, indépendants des repères, suivant ce dont je rêve. Recommence tout, recommence tout, recommence tout, recommence tout. À zéro, ambitieux idéal, prendre une autre voie, changerait leur vue sur moi, je ne veux pas m'enfuir. Alban. En zijn artiestennaam is Psy-Stallion, is deze maand plaat van de maand bij Lucas On Air. Het is natuurlijk de week van de Limburgse popmuziek. En is dit dan Limburgse popmuziek? Ja, eigenlijk wel, want Alban is voor zijn studie hier naar Maastricht verhuisd. En dan ben je gewoon in Maastrichtenaar natuurlijk als student. En ik denk dat dat niet voor alle studenten in Maastricht geldt. Sommigen die burgeren zich wat minder goed in dan de anderen. Maar Alban voelde zich redelijk thuis. Hier woonde hij om de hoek letterlijk van de studio. Dus vandaar. Maar we hebben het dus over de week van de Limburgse popmuziek. Nou, ik denk dan steken we dat ook natuurlijk nog maar in een jasje wat betreft de battle. 2 singer-songwriters deze week tegenover elkaar. Ron Verkoelen met Ich Kom Eraan. Hey, die ken ik. En Neet Oversloon met Ich Vleeg. En dat is dan weer Serge met zijn nieuwe act. En dat is een nieuwe zomerse act ook. Wat dat betreft Serge van andere ook Don't Skip was. Ik weet niet of dat dan weer wat zegt. Jawel, Jeroen? Zij waren op het makersweekend. Ja, inderdaad. Want ook jij hebt daar aan meegedaan trouwens. Dat is ook een initiatief natuurlijk naast die week van de Limburgse popmuziek. Dat is overigens ook hoe ik bij je ben terechtgekomen. Jeroen, ik zag die video. Dat je onderdeel was van dat makersweekend. Heel kort, wat is dat en wat heb jij eraan gehad? Nou, het was een weekend eigenlijk georganiseerd door Pop in Limburg. Het zet zich ook in, dus dat heeft ook deze week georganiseerd. En dat was eigenlijk een weekend voor makers om samen van elkaar te leren. En er kwamen gasten, er was iemand van Higo bijvoorbeeld, leuk Hollands bandje. Echt om te inspireren om meer te maken en om de makers die al bezig zijn in contact te brengen met producers en boekers en dat soort dingen. Om zo allemaal een beetje een stapje vooruit te komen in je carrière eigenlijk. Dus dat was een heel leuk initiatief. En jij hebt het dus ook wel dan overgehouden. Ja, dat was voor mij heel inspirerend. En uiteindelijk ben ik daardoor gaan zoeken naar hoe kan ik in ieder geval mijn muziek meer in de wereld gaan zetten, zeg maar. En dat is een beetje in beweging gekomen door dat weekend. Ja, heerlijk. Nou, dat kunnen we dus aan iedereen aanraden. Onder andere dus ook aan de Ron en Serge van Neet Oversloon. Maar die hebben, volgens mij heeft Serge dan dus daar al meegedaan. Ron was daar ook trouwens. Ja. En Ron ook, Domi. Ja, inderdaad. Nou, zo zie je maar weer. Dus dan is het bruggetje gemaakt naar de battle. We beginnen met Ron met Ich Kom Eraan en vervolgens dus Neet Oversloon. Misschien heb je nog nooit van me gehoord. Jan Nolte is de naam. Man van het Limburgse verlijn. Ooit word ik dicht bij wereldfaam. Die dagen 52 word ik zeker van mijn zaak. Jij zegt toen wist wat ik nu weet. Had ik het woord gemaakt. Vandaag zit alles met. Ik ben de snelste, is er weer. Maak geen baan. Ik kom eraan. Met gooibijn en klorenkop fiets ik ver op de berg op. Ik kom eraan. Ik kom eraan.
En die zon, dat is verdomd wiet naar de top. Maar er was een vijand zijn die eigen pijn en die eigen kop. Kon niks heel me tegen, ik ging erop en wie. Bartoli, Gemjani, Robin, Primus, heel mee. Vandaag zit alles met, ik ben de snelste, dit is een rit. Maak een baan, ik kom eraan. Met groeipijn en klorenkop fiets ik ver op de berg op. Ik kom eraan, ik kom eraan, ik kom eraan. Fausto Coppi, voor de beste van de wereld. Hij is in zilverkop. Want het gaat regenen, min zooi nog dicht. Maar Fausto deed je toch. De mensen riepen nog, dat komt er, maar ik hoorde ze niet. Ik zoog hem veel te laat, 50 meter voor de street. Zit alles met, ik ben de snelste, dit is een rit. Maak geen baan, ik kom eraan. Met groeibijn en klorenkop fiets ik weer op de berg op. Ik kom eraan, ik kom eraan. Vandaag zit alles met, ik ben de snelste, dit is een rit. Maak geen baan, ik kom eraan. Met groeibijn en klorenkop fiets ik weer op de berg op. Ik kom eraan, ik kom eraan. De Limburgse muziekwereld ontdek je bij Lucas on Air. Ik heb lang genoeg gedacht, wat zou een hangerlui van mij denken? Ik heb lang genoeg gewacht, bleef maar hopen dat het beter zou worden. Maar het bracht mij niks en de tijd mij niks swingen. 3 rondjes in dezelfde kringen. Altijd maar wachten, de klok bleef maar gewoon. Ben het zat, verdomme, zo kan dit niet lang. Dit moet ik gangs, dus sla ik mijn vleugels. Ik vlieg. Ik vlieg. Plötzlich war es still um mich, der Lärm verstummte und ich hörte nur mein Herz. Ich fragte mich, warum ich so lang gezögert habe, warum ich mich selbst so oft verloren hab. Ich hab lang genug gedacht, was die Leute von mir denken würden. Mir dann lang genug gewacht, in der Hoffnung, dass es besser werden würde. Maar er paste niks en de tijd die mich niks brengen. Blief niet langer rondjes drieën. Ben het zat, zo kan dit niet lang. So geht es nicht weiter, ich breite meine Flügel. Ich breite meine Flügel. Ich flieg. Ich flieg. Niet overslaan met Ik Vleeg.
En daarvoor Ron Verkoelen met Ik Kom Eraan. En Nate Overslond is zelf niet echt ooit te gast geweest in Lucas On Air, maar Serge wel. En die heeft wel een hele nieuwe act opgericht eigenlijk. Dus vandaar dat het soort van telt. Maar in elk geval 2 nieuwe platen, dat zeker. In de tussentijd heeft Jeroen zijn gitaar er weer bijgepakt en gaat hij het derde nummer spelen van deze uitzending. Het wordt Stories wat je gaat spelen, Jeroen. En daar had ik eigenlijk dan een musicvideo van klaarstaan. Ja. Maar dan zeg je toch van, laat ik het toch wel live doen. Ja, ik ben toch kritisch op mijn stem en op wat ik gedaan heb. En ik geloof dat ik beter ben geworden dan dat deze video klinkt. Dus ik hoop dat ik dat kan Wat ik misschien wel kan doen, maar ik weet niet of je dat goed vindt. Moet je maar zelf, ik kan wel de beelden eronder dat je het speelt zeker. instarten. Ja, zeker. Dat kan je mag wel. die beelden zeker instarten. Okay. Ja, nou, dan doen we dat. Het zijn dus, hele leuke beelden geschoten door Jolien van Geffen. Oké, dus dan zien we Jeroen niet spelen. Hij speelt wel live. Je kunt natuurlijk ook luisteren, maar als je meekijkt via de webcams, via Visual Radio, dan zie je dus de beelden van de musicvideo die bij deze plaat hoort. Jeroen, het podium is voor jou. I made up stories in my head about all the words you said, and of all the things you've done. All the stories always turn out to be wrong. I lived in fairy tales for years. They only live between my ears. Where you're the frog and I'm the prince. But when I'd kiss you, you'd keep croaking. No, it was no happy end. I'll forget about them, all those fantasies of mine. Better talk about it instead of dreaming all the time. Now I'll let go of these illusions, don't need this confusion in my life. I've written fiction in my brain. Perhaps sometimes I should refrain. Oh, how it makes me go insane when I build story upon story upon story and again. I go to movies in my mind. Oh, it all works nicely when aligned. But you never learn your lines, no, you never you never learn your lines. I'll forget about them, all these fantasies of mine. Better talk about it instead of dreaming all the time. I'll let go of these illusions, don't need this confusion in my life. Forget about them, all these fantasies of mine. Can we talk about us? You got me dreaming all the time. Now I'll let go of these illusions, don't need
need this confusion in my life. I'll let go of these illusions. Don't need this confusion in my life. Je luistert naar Lucas On Air. Now that I see you, you've opened up some kind of door. Now I feel like I've been needing you more and more. It's been some distance, but we'd go from back and forth. Now I realize there's no one who's loved me like this before. Some people come, some people go, drifting like leaves in the wind they blow. But at the end there's one thing I know, the love that stays, the love you show. Sometimes I don't know where I belong, when I feel tired and I feel alone. But at the end there's one thing I know, the love that stays, it brings me home. I see you in me, within every step I take. It's not hard to see, you were written in my DNA. Every heartbreak and every hell that I've been through, you were there for me. It may be late, but I see it too. Some people come, some people go, drifting like leaves in the wind they blow. But at the end there's one thing I know, the love that stays, the love you show. Sometimes I don't know where I belong, when I feel tired and I feel alone. But at the end there's one thing I know, the love that stays, it brings me the love that stays, it brings me home. Some people come, some people go, drifting like leaves in the wind they blow. But at the end there's one thing I know, the love that stays, the love you show. Sometimes I don't know where I belong, when I feel tired and I feel alone. But at the end there's one thing I know, the love that stays, it brings me home. Sil als winnaar van de battle van de vorige week. En Lucas On Air op RTV The love that Maastricht. stays, it brings me home. En tegenwoordig ook 1 Zuid dus. We gaan door naar ongeveer nog 20 minuutjes in Lucas On Air. Maar we hebben nog wel één belangrijk gespreksonderwerp met Jeroen te bespreken. Of ja, belangrijk, wel een memorabele herinnering zoals hij het zelf noemt. Dus dat is wel grappig dan. Maar ik vond het eigenlijk een van de eerste dingen die je vindt als je Jeroen Schilder googelt, is een idol. Hoe noem je het? Auditie. Dat was het woord waar ik naar op zoek was. Een idols auditie in welk jaar, Jeroen? Oh jeetje, dat weet ik. 2017 of zo, zoiets. Dat moet rond die tijd zijn. Rond die tijd, ongeveer bijna 10 jaar geleden, zoiets in die richting. Ja. Maar 2017 klinkt wat recenter wat dat betreft. Je deed er aan mee. Je ging de eerste ronde in. Je had op dat moment een koffie gemorst. Maar je ging er gewoon staan. En ik vond het eigenlijk gewoon heel erg goed deed. Want je weet toch, als je daar naartoe gaat, dat ze een beetje erop uit zijn om je te pakken, om het zo even lomp te zeggen. TV maken. Ja, tv. Dat is het, maar zelfs, ik denk dat er nog wel wat er zijn misschien verschillende soorten van televisie maken. Ja. Ik vind, dit is ook een beetje scorend tv maken wat zij doen. Natuurlijk. Het maar dat weet je ook. talentenjacht. Weet je natuurlijk ook als je daarmee gaat doen. Dus dat is dan ook alweer zo. Maar toch, je stond er wel. Je stond echt heel sterk in je schoenen.
Nou, wat is leuk om te doen, ze hebben sowieso wel de beste beelden laten zien. Dus er zijn ook nog wel wat dingen in de montagekamer verdwenen waarvan ik blij ben dat ze daar zijn blijven liggen. Maar het is ja, ik weet niet. Zo'n programma is toch spannend omdat je erin stapt met het idee het is een talentenjacht. Maar ze willen natuurlijk ook televisie maken. Waarom deed je er mee dan? Ik vond het was voor mij vooral een moment dat ik dacht, ik wil eigenlijk heel graag voor mezelf laten zien dat het leuk is om op een podium te kunnen staan, zeg maar. En wat is een groter podium dan 2 miljoen mensen die live naar een uitzending zitten te kijken. Wat heb je toen eigenlijk gezongen? Ik heb toen gezongen The Sugar Babes. Stronger, prachtig nummer. Wow, ja, okay. heel leuk. Dat kunnen we een keer samen doen. Dat is goed. Laten we dat een keer samen doen. Ja. De Stronger van de Sugar Babes. Ook bij Idols weer samen doen. Ik weet niet of dat nog is. Nee, maar dat was ook... Ja, jij noemt die koffievlek even, maar dat was tijdens een interview. Dus dat was ook een beetje het moment dat ik dacht, dit is televisie. Dus zodra die koffie over mij heen ging, gebeurde er van alles om me heen. En toen dacht ik, maar dit is leuk om te laten zien op televisie. Ja, dan weet je ook dat je in die uitzending zit. Ja, dat was wel een moment dat ik dacht, oké, we got it. Want sommige mensen worden er gewoon uitgeknipt. Hè? Dan heb je ben je naar Amsterdam of whatever, naar Hilversum gegaan of zo. Dan kom je terug in het zuiden en dan kijk je naar tv en dan heb ik nooit meegemaakt, maar ik heb dat gezien bij vrienden, weet je wel. Ja. Dat ze er gewoon uitgeknipt worden. Ja, en als je dan een koffievlek hebt, dan heb je toch een pre op de een of andere manier. Dus als je de uitzending wil halen, zorg dat je koffie blijft. Ja, zorg dat je iets met een attribuut doet. Ja. Ik denk dat je de juiste manier op bent ingestapt. Ik denk dat heel veel mensen misschien daarheen gaan en zich dan, en als ze dan een beetje worden afgekraakt, om het zo te zeggen, een beetje van de koude kermis thuiskomen. Ja, maar jij ging daarheen met het idee van, ze kunnen me niks maken, ik ga er zelf wat van maken. Ja, en dat is dan ook gebeurd. Ja, precies. Ik dacht wel van, oké, als we televisie gaan maken, dan ga ik zelf ook een beetje televisie maken. En ik denk dat ze dat misschien... dat is echt een goede insteek. Ja, zeker. Maar ik denk dat ze dat misschien ook niet zo leuk, dat ik mezelf misschien in de interviews net iets te veel geproduced heb of zo, dat ze dat ook niet zo leuk vonden. Ik zong de ronde daarna ook niet zo heel fantastisch. Het was niet zo slim om Titanium van Sia te kiezen. Maar je mocht het wel echt zelf kiezen. Het was toen. Chandelier, nog veel erger. En dat ging, zonder voice coach ook, was niet zo'n hele goede verstandige keuze. Maar voor de rest wel een heel leuk avontuur. Ja, zeker. Ja. Nou, dat is dan toch wel leuk om even daarop terug te hebben geblikt. Ja, als de mensen de beelden willen bekijken, kunnen ze gewoon googlen. Want dat kan ik niet natuurlijk doen, want dan kom ik in de problemen. Maar het staat er nog online, hè? Ja, dus, de beelden zijn er nog, zeker weten. Wij gaan door naar Kane Brown en 2Pair. En zometeen nog een leuke vraag, die is binnengekomen. Maar eerst dus hier Kane Brown en Lucas Onner. I like the snake skin, I like them buckaroos. I like my leather shined up with a shade of blue. I like the black cherry alligator pointed toe. I wear them out till there's holes on the outsole. They go at everything, I take them everywhere. Lil' mama came with a man, but she still staring. Damn. I probably don't need no more, but the second I walk through the door, I tell them give me 2 pairs of Luke KC's, all white shirt and some bootcut jeans. I go all night, stomping to the beat. I just gotta check, blow it all on my feet like ain't shit you can tell me. I feel like Nelly, give me 2 pairs of Luke KC's, all white shirt and some bootcut jeans. Yeah. I need some for work, I need some for church, I need some for getting down dirty in the dirt. So I take them Badlands, I take them high planes. The way they sitting, buddy, you can tell they handmade. They go at everything, I take them everywhere. Lil' shawty came with a man, but she still staring. Damn, I probably don't need no more, but the second I walk through the door, I tell them give me 2 pairs of Luke KC's, all white shirt and some bootcut jeans. I go all night, stomping to the beat. I just gotta check, blow it all on my feet like ain't shit you can tell me. I feel like Nelly, give me 2 pairs of Luke KC's, all white shirt and some bootcut jeans. Yeah. Some bootcut jeans, I go all night, stomping to the beat. I just gotta check, blow it all on my feet like ain't shit you can tell me. I feel like Nelly, give me 2 pairs of Luke KC's, all white shirt and some bootcut jeans. Came Round, 2Pair
in Lucas on Air op RTV Maastricht. Ik krijg een appje van collega Henry, die vaker ook wel bij Lucas on Air heeft ingevallen. En natuurlijk eigenlijk een van de oorspronkelijke schapers is van Lucas on Air. En die wil vragen wanneer jij een keer bij hem langs gaat. Want ten eerste de groeten. En ten tweede wanneer je langskomt in een zijprogramma. En ten derde of je nog gaat spelen binnenkort live. Dat was een vraag die er nog eens bij kwam. Welke vraag moet ik eerst beantwoorden? Alle drie. Oké. Ja, dankjewel voor de uitnodiging. Ik kom graag weer langs. Dus bij deze. Wat was de tweede vraag? Nou ja, de groeten. Gewoon de groeten. Goed met je gaat. Nou, die krijgt hij ook terug. En of er nog live optredens aankomen. Toevallig, ik had het er net nog met Jeroen over, want wij kletsen dus inderdaad heel veel. Sorry Lucas, we zijn echt nee, dat maakt niet uit. Maar ik heb afgelopen weekend op Park City Live gespeeld. En dat was eigenlijk even voor nu in de zomer het laatste optreden wat ik met de huidige band had. Mm-hmm. Wat heel leuk was dat de drummer die nu ondertussen dus naar Kopenhagen is verhuisd er ook bij was. Dus dat was heel leuk. Maar ik heb wel een aantal wat kleinere optredens staan. Gewoon hier in de buurt, in Roermond en in, weet ik even niet meer precies. Maar gewoon alleen met de gitarist, waar we ook gewoon onze nummers spelen. Maar dat kan dus ook. Ja, in de stad in Roermond speel ik 3 keer of zo. Oké. Ja. Dus ook gewoon een beetje daar op die manier het blijven doen. Heel verstandig inderdaad, dat je toch niet stil zit. Hoe ziet het voor jou uit, Jeroen, de agenda? Dat is een hele goede vraag. Daar zou ik voor in mijn agenda moeten kijken. Weet je niet dat je hoofd zo druk is? Nee, weet ik niet uit mijn hoofd. Ik heb ook even... Mijn studiejaar is net afgelopen en ik heb even... Nee, is niet waar. Ik heb nog een leuk evenement opstaan bij Borrelnoten. Daar is een singer-songwriter avond. Doe je mee? Met Erik Steeg en Lea Lomans organiseert dat. En dan komt nog een songwriter. En dan ga ik eigen nummers spelen en dan gaan we ook praten over die nummers. Dus dat is wel een heel leuk evenement. Wanneer is dat? De 19... Ik ga het nu opzoeken. Oh, wow. In de uitzending, Lucas. Ja, live in de uitzending. Kijk hoe snel die het doorleeft. Google heeft het logo van de kalender-app veranderd, dus het kan even duren. Ja, nee, Jeroen, dat kun je niet maken. We kunnen hem ook over Sun Don't Shine van Sophie zelf heen tillen en dan zometeen het antwoord van Jeroen. I get up, and then I fall back down. Don't wanna talk, don't want no worry on my mind. I gotta fight the feeling that it's because of me. And you can tell me anything, and when I'm with you I'll agree. 'Cause all these voices in my mind keep fucking up the rhythm when the sun don't shine. Wanna leave that life behind. Keep fucking up the rhythm when the sun don't shine. All these voices in my mind keep fucking up the rhythm when the sun don't shine. Wanna leave that life behind. Keep fucking up the rhythm when the sun don't shine. What
love Timo. Don't wanna talk, don't wanna talk. Wat was de toevoeging eraan, Sophie? Hey, Jeroen zei die toetsen ook, Ja, heerlijk. Oh, ja, oké. ik ben ook een beetje verliefd op hoe Timo altijd zo zit te spelen. Een soort orgel wat erin zit. Ja, is orgel. Echt letterlijk orgel. Ja, leuk. Ja. Heel lekker. Dat was daarnaast ook de hele EP, Be OK. We hebben hem helemaal gedraaid, Ja, Sophie. dankjewel, dank je. Dus hopelijk dat er nog meer nieuwe muziek aankomt in de toekomst. Vast. Moeten we zo meteen even doorgaan. Maar eerst, Jeroen, heb je het antwoord of niet? Ja, ik heb het antwoord. Het is 15 augustus. 15 augustus. Kan je de tijd, kan ik je niet geven, maar volgens mij als je naar Rond de... 8 uur is dat meestal boven. Ja. Ja. Nou, dan, tegen die tijd naar de website of zo en dan, ja. Dan voor jullie beiden. Sophie, komt er nog nieuwe muziek aan? Heb je nog platen liggen? Wat zijn de ambities wat dat betreft? Nou, voorlopig ben ik even tussentijds met pensioen als het gaat om schrijven en vooral het uitbrengen daarvan. Omdat ik gewoon even merk, ik moet even weer opnieuw terug naar de tekentafel van gaat mijn volgende stap zijn. Okay. Dus voorlopig niet, maar ja, muziek maken dat kan niet gebeuren. Dus nee, voorlopig is het eventjes stil, maar... Jullie gaan weer van Komt vanzelf horen. alweer. Ja. Even adem in en dan op een ander moment weer adem uit. Ja, exact. Ja, heel goed precies. gezegd. Wanneer of hoeveel schrijf jij? Op het moment schrijf ik vooral heel veel huiswerkopdrachten. Die ook heel mooi zijn trouwens, maar ik ben nog een beetje aan het zoeken hoe ik daar misschien ook nog mijn eigen muziek van kan maken. Maar de muziek die op de plaat ligt, er zijn wel wat nummers waar aan gewerkt wordt en die ook als productie uitkomen later dit jaar hopelijk. Heel benieuwd. En dan in de vorm van een EP, een album? Dus misschien zo, zoals ik denk Sophie heeft aangepakt? een single met een B-kantje. Ah ja. Ik denk dat het voor- en format achterkant. wordt. Ja, precies. Voor- en achterkant. This is the front and this is the back. Nou, we blijven het in de gaten houden en stuur het vooral door wanneer het zover is natuurlijk. We gaan bijna, helaas moeten we alweer afsluiten bij Lucas Nair. We blijven nog heel even hangen, onder andere met deze plaat. Chris Young en met Famous Friends. Holds a record for single season touchdown throws. And good old Johnny, he's the life of every party. It's like cheers, they know him everywhere he goes. I've got some famous friends you probably never heard of, but back in Rutherford County, our crowd is second to none. You might not know them here in this big city we're in, but when I go back home, I've got some famous friends. Yeah, I do. My buddy Jason, he's the sheriff. He'll flash his lights, but let me go. My boy Randy, he's a preacher. My girl Megan, she's been teacher of the year. I swear for 5 years in a row. I've got some famous friends you probably never heard of. But back in Hamilton County, our crowd is second to none. You might not know them here in this big city we're in, but when I go back home, I got some famous friends. Yeah, I do. I got friends in high places on these small town roads. 'Cause round here it's all about the people that you know. And I've got some famous friends you probably never heard of, but back in Davidson County, our crowd is second to none. You might not know them here in this big city we're in, but when I go back home, I got some famous friends. Yeah, I do. Big city we're in, but when I go back home, I got some famous friends. Yeah, I've got some famous friends. I got some famous friends. Yeah. Lucas On Air, Limburgse artiesten, goede verhalen en de grootste country hits. There's an old river out to land. Take it out past where the radio just came. Past the river bridge with a rope swing. And a mailbox painted all John Deere green. Then you end up a bunch of gravel drive away. Out here doing our own thing. Out in the middle where the
far. City folks say we're crazy, but they ain't never been way out in the middle where the hard one meets hard living. Out in the middle where we're grown till we're gone, God willing. Just some good old boys and good old girls, hunting red dirt dreams in a concrete world. Getting by on just a little. Out in the middle of nowhere, that's where I wanna be. And the old oak shade by the family graves with the southern ground on me. Out in the middle where the hard one meets hard living. Out in the middle where we're grown till we're gone, God willing. Just some good old boys and good old girls, hunting red dirt dreams in a concrete world. Getting by on just a little. Out in the middle. Zac Brown Band met Out in the Middle sluit deze uitzending van Lucas On Air af. Ja, sorry, microfoons moeten aan, want Ja. de plaat is voorbij. Ja. Zo gaat het als het gezellig is in de studio. Maar het was gezellig in elk geval. Deze 2 uur die voorbij zijn gevlogen hier bij Lucas On Air op RTV Maastricht /1 Zuid. Weet niet hoe we het allemaal tegenwoordig moeten noemen, maar veel nieuws in elk geval. Elke keer nieuw, hè? Als jij er bent, elke keer wat nieuws. Vorige keer was met die stream die we door hadden gezet. Oh ja, Dat was toen ik nieuw. denk dat je als je op zoek bent naar iets nieuws, je wil dat er iets verandert, dan moet je mij gewoon Ja, uitnodigen. precies. Dus de volgende keer met een grote major verandering bij Lucas On Air, dan ben je weer te gast. Andere mensen knippen hun haar, nou jij moet mij gewoon uitnodigen. Ja. Ja, precies. Dus de show gaat er in elk geval wel elke keer op vooruit als je de gast bent. Hè? Zo, Dus als ik mijn leven wil veranderen, moet ik jou ook gewoon even thuis uitnodigen. Ik denk het. zo gaat het in Wanneer elk heb je geval. tijd? Moet je Maar, even in mijn agenda kijken. nou goed, dan moeten we dan de volgende week maar eens op doorgaan. Maar voor nu in elk geval iedereen hartelijk dank voor het kijken en naar het luisteren van deze uitzending van Lucas On Air. Elke vrijdagavond. Dan zijn we er natuurlijk hier. En volgende week is de club van Roermond in Tune te gast. Ook wel leuk. Want die Limburgse popprijzen die blijven hun vruchten maar afwerpen. Jeroen zijn we toen tegengekomen. Roermond in Tune zijn we toen tegengekomen. En dat resulteert elke keer maar weer een nieuwe Lucas On Air aflevering. Dus eigenlijk de grote winnaar van die dag, dat vond ik mezelf eigenlijk wel. Met zoveel contacten, zoveel contacten opgelucht. Dan, dat heeft me eigenlijk heel veel opgeleverd die dag. Dus dat is alleen maar mooi natuurlijk. Dus de hele zomer lang zijn we er tot en met 28 augustus. Want daarna moet ik even een halfjaartje met stage. Maar dat komen we later nog wel op terug in elk geval. Voor nu een heel fijn weekend. Bedankt voor het luisteren. En tot de volgende week vrijdag weer tussen 7 en 9 hier op RTV Maastricht. Voor nu een heel fijn weekend. Doei doei! Vanuit de hoofdstad